Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Coolder TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is woensdag 3 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Marouwijnen vraagt SRD 140 miljoen voor uitvoering beleid 2027. Districtscommissaris Marvin Feijen van Marouwijnen Noordoost zegt dat hij sinds zijn aantreden geen financiële middelen heeft ontvangen om het district te beheren. In de 8 maanden dat ik aanzit heb ik 0 centen ontvangen, stelde hij tijdens de indiening van de districtsbegroting voor 2027 bij minister Nicola Huur van Regionale Ontwikkeling. Volgens mij is er voor heel Marouwijnen ongeveer 140 miljoen SRD nodig om beleidsprogramma's goed uit te voeren. In de begroting gaat het onder meer om afvalwerking, onderhoud van logeergebouwen en gemeenschapshuizen en het onderhoud van de infrastructuur in het district. Samenwerking PAHO en WHO intensiveren samenwerking in gezondheidszorg. Het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid en de Pan-Amerikaanse Gezondheidszorg Wereldgezondheidsorganisatie PAHO-WHO gaan de samenwerking verder intensiveren om de gezondheidszorg in Suriname duurzaam te versterken. Minister André Miskaba en zijn directie ontvingen een delegatie van de PAHO-WHO onder leiding van Yaflo Ouattara, vertegenwoordiger van PAHO-WHO Suriname. Het ging om een constructief en uitgebreid overleg over de toekomst van de gezondheidszorg. Tijdens de bijeenkomst is gesproken over diverse prioritaire thema's binnen de sector en de verdere versterking van de samenwerking tussen beide partijen. Onderwerpen die aan bod komen zijn onder meer risicocommunicatie, het PAHO Strategic Plan, de belangrijkste uitdagingen en behoeften binnen de gezondheidszorg en de ontwikkeling van beleids- en samenwerkingskaders. Suriname moderniseert regels rond begrafeniswezens en grafruiming. De DNA heeft dinsdag met 33 algemene stemmen ingestemd met een wijziging van de begrafeniswet van 1959. Met de aanpassing wil de overheid zorgen voor duidelijkere regels rond de behandeling van overledenen en het beheer van begraafplaatsen, terwijl tegelijk wordt gewerkt aan een bredere herziening van de wetgeving. Volgens de regering is de wetwijziging een belangrijke stap in de modernisering van de begrafeniswezen in Suriname. Door actuele procedures en richtlijnen vast te leggen, moet een respectvolle, ordelijke en hygiënische omgang met overledenen en begraafplaatsen beter worden gewaarborgd. Het wetsvoorstel werd op 27 januari 2025 ingediend bij het parlement. Minister Haris Monarat van Justitie en Politie benadrukte tijdens de behandeling dat de regering de komende integrale herziening wil benutten om de begrafeniswet volledig af te stemmen op maatschappelijke, bestuurlijke en milieutechnische ontwikkelingen.